Ja, die slaan. We hebben nog iets leuks te vertellen. Wat hebben we te vertellen? We mogen nog niet zeggen voor wat en met wat. Ja. Maar we zijn maandag bij ons thuis zijn er de opnames. Ja. Nu een ander programma. Dus ik ben benieuwd. Kijk naar een nieuwe vlog. Wij zijn de Vogies. En wij gaan vandaag weer iets superleuks doen. Ja. En wij nemen jullie gezellig weer met ons mee. Maar ik moet voorzichtig zijn met mijn hand. Ik heb een dik vette bult. Ja. Doei. Ik denk al, wat heb je dan? Er is wel niks aan de hand. Nou, Max komt ook weer gelijk bij. Die hoort, ik denk, hey, de Vogies. Hey. Daar hoor je bij, hè? Kom eens hier. Ja, tuurlijk. En tweeën. Daar is die. Onze kleine hondje. Ja? Maar ook omdat er eten is. En ook omdat er eten is. Ja, er ligt nog even een boterham. Ik denk, eet nog even gauw een boterham voordat we gaan. Want wij gaan naar de Uithof. Ja, we nemen jullie mee naar Sport en Spelpaleis. Want er is een nieuwe stormbaan. We hebben een nieuwe stormbaan. Dus we gaan even kijken nemen. Ja. Jongens, maar wij gaan natuurlijk met de vouwwagen op vakantie in de zomervakantie. En we hebben een naam voor de vouwwagen. De Sleurhut. Gaan we lekker met de Sleurhut op vakantie. Dus ja. Zijn. Ik kan niet wachten tot de zomervakantie. Het is nu natuurlijk al mijn vakantie. Dus we gaan gewoon van de ene vakantie naar de andere vakantie. Zeker. Ja. En het is, we moeten dan 4 dagen naar school. Maar is het alweer weekend. Ja. Dus ja, het gaat wel snel, hè? Lekker, hè? Heerlijk. En we hadden het erover dat we hier natuurlijk vorig jaar ook zijn geweest. Hè, bij Sport en Spel Paleis. Dat is onwijs leuk. Ja. En toen was je vorig jaar was je geloof ik ook met die kabelbaan geweest, toch? Ja, toen was ik 5 jaar. Ja, maar dat was niet vorig jaar. We zijn 2 keer geweest dan misschien. Ja, denk het ook. Toen ik 5 was en 7 volgens mij. Oh ja, nou ja, we kunnen even terugkijken. Ja, maar toen ik 5 was waren we nog niet aan het vloggen. Nee. Pas op mijn 6e. 6e, ja. Dus ik hoop in ieder geval dat de kabelbaan er nu weer is, toch? Dat is wel leuk. Ja, ik hoop het ook. En ik hoop dat ik het... Want toen was het corona toen we daarheen gingen. Toen was de baan niet open. Maar ik hoop dat ik oud genoeg ben voor de baan als die open is. Ja, de lucht. Ja. Ja, dat is wel leuk. Dat vind ik heel leuk. Dus... Nou, we zijn er. Oeh. Ik zet jullie even uit. Dan zien we jullie straks. Doei. Boem, we zijn er. Hey, dit is een leuke stoel, hè? Die hebben we in Oostenrijk ook. Kijk. Ja, alles wat je hier kan doen. Helemaal leuk. Alleen het zand, dat snap ik niet. Dat hebben we hier niet, toch? Nee. Misschien wel. Misschien nu wel. Ja, zou kunnen. Wow, ik zie allemaal nieuwe dingen, hè? Ja, en die krokodil. Ja, die is echt heel inimini. Maar die is wel leuk. En deze is nieuw. Die gele. Het trampolinepark is nu daar. Ja, we gaan even je sokken aandoen. En daar die stormbaan hier in de verte. Die is ook helemaal nieuw, geloof ik. En het watergedeelte. Oeh, dat zal wel nog wel fris zijn. Even je sokken aan, je anti-slip sokken. Zelf meegenomen. Ja, het stond erbij. Sokken meenemen, nou dan doen of we dat. Je kan ze daar. Of je kan ze kopen, ja, maar we hebben een stuk of 4 van deze nu, hè? 6, 7. Ja. Mam, ik ga eerst die doen en dan wil ik naar de trampoline. Dat is goed, je mag het helemaal zelf invullen. Nou, ga maar dan, deze eerst. Ga maar. Hij ziet er wel cool uit. Ondersteboven al gelijk. Deze blijft toch altijd wel leuk, hè? Ja, maar ik ga nu even naar de trampoline. En daar is het rustig. Oké, ik heb
Oh, dat kan ook. En dan een salto straks. Ja. Woehoe! Ja, dat zag er ook eng uit, ja. Deze zakt in bij mama. In ieder geval dat denk ik. Kijk, hier kwamen we dus achter dat we verkeerd zaten. Of is deze ook aan de andere kant nog een keer? Dat denk ik, ja. Nou, dan moeten we hier eroverheen. Oh, dat was niet de bedoeling. Uitvinder. Mega glijbaan. Oh, weer die ballen. Nou, dat zal ik maar een keer proberen dan. Oké. Of dit gaat helemaal verkeerd. Of het overleeft dit. Dat hoop ik op, daar hoop ik op. Maar ik denk dat ze dus in gaat zakken. Oh nou, zeg ze. Oké. Oh nee, ze doen het! Ja! Ik ga met de wassen. Door de wasstraat.
zelf moeilijk maken. Oh ja, eentje hoger. Hoppa. Maar mama gaat gewoon zo doorheen, ja? En hier moet je zo. Nou, dat denk ik niet, maar het ziet er wel leuk uit. Hoppa. Ja, je deed het goed hoor. Ze ging proberen niet te gillen, zei ze. Ballen. Eerst mee over de ballen heen. We zijn er, jongens. Even mama. Ja. Ja. Die stond erop. Kijk, Emma. Ja. Dat doe ik niet na. Maar wel zo. Ga ik weer. Oh. Wow. Ja. Oh, je bounce je wel alle kanten op, dat wel. Gaat er eentje nog hier, wordt afgebuurd. Maar als ik echt graag 1, 2, ja, go, go, go. Oké, en welke nu? Oké. Dus mee gaat nu doolhof in. Daar zo, ja. Trappen! Goed zo! Dag Zetto. Ja, goed zo! Oh jee, vastloper! Zit je vast? Dit ding is leuk! Oh, het ziet er makkelijker uit dan wat het is. Want ze loopt nu weer vast, zie je dat? Het zijn er vanaf. Dus ze kan ook niet uitstappen. Zijn ze al aan het zwemmen? Nee, zeker. We doen nu heel even onze sokken uit. Want we gaan heel even kijken bij het watergedeelte. Het ziet er ook wel super vet uit. Even voelen. Vorig jaar was het heel koud. Het zal nu ook wel zijn. Oeh, ijswater. Ja, dat is behoorlijk koud, ja. Ja, gisteren was het natuurlijk super mooi weer, dus een beetje jammer dat het nu niet zo warm is, want dan is het natuurlijk hier ook gelijk wat warmer. Oh, met die bando, dat is wel super vet, zeg. Deze bewaren we even voor het laatste. Kunnen we daarna gewoon lekker warm naar huis.
Daar komt ze hoor, Jess mee verstappen. Hop, hop, door de bocht. Wow, 10 seconden Jasmee, super snel. Oké, nou ik dan? Ja. Sneller, 9 seconden, high five. Deze is wel heel erg leuk, hè? Ja, mag ik deze nog een keer? Ja hoor, je mag nog een keer. Ga maar. Ze heeft het te heet van. T-shirt aan en gaan. Ik vind het superleuk. Ja, we gaan nu van de stormbaan. Vind ik superleuk. Ik heb die al... 20 keer gedaan, nu wordt het de 23ste keer. Want ik heb het al, ja, ik heb het al 21 keer gedaan. 23ste keer nu. Ik vind die vrije val heel leuk, maar die kan je steeds opnieuw doen. Maar de baan zelf is ook heel leuk. Dus dan gaan we even kijken of, ja, of ik weer ga gillen voor de 23ste keer. Dan moet je even wachten, dus soms. Nou, eigenlijk die vrij val, kijk. Die is heel hoog. 3 meter. Ik ga nu springen. Val bijna. Oké, 3, 2, 1. Oh mijn god, dat was heel eng. Hij lijkt niet hoog op de camera, maar 3 meter hoog is niet zo fijn. Maar springen is heel gevaarlijk, want je moet wel luisteren naar de regels. Maar het breekt je nog iets en dan ben je, ja, dood. En dan wil je het niet hebben, want dan kan je mijn vlogs niet meer kijken. Dat zou zonde zijn. Ja hoor.
Jasmee die gaat nog een keer. Die gaat echt 100.000 keer van die stormbaan af. Vindt ze echt prachtig. Ik ga toch even kijken bij het water. Want ik denk dat Jasmee die gaat skippen. Omdat het natuurlijk echt wel heel erg koud is. Maar ik wil toch even zien met die banden hoe dat gaat. Nou, het is aardig leeg. Iedereen vindt het denk ik toch nog een beetje koud. Maar het ziet er wel echt super vet uit. Dit is wel een beetje raar, bij de open haard, met een ijsje. Even uitrusten, hè? Ja. Nou, het is gelukkig nog droog buiten, hè? En het is vandaag popcorn. Wat is het vandaag? Popcorn. Popcorn weer, hè? Dat betekent dat er dus allemaal buien kunnen vallen, maar ze weten dus niet precies waar en wanneer. En dat bedoelen ze dus met popcorn weer. Dus het is hetzelfde met als je een pan hebt met popcorn. En weet dan gaat je niet er, wanneer of waar. Dan weet je niet welk maïsdeeltje natuurlijk als eerst gaat poppen. Dus nou, dat bedoelen ze met popcorn weer. Ik had er ook nog nooit van gehoord. Maar ik las het net toen Jasmee lekker aan het spelen was. Las ik... het? Ja, ik zat... Lees het. Nee, ik las het net op, de, oh, ja. op het internet. Dus ik vond het wel grappig, popcorn weer. Dus nou ja, ik ben heel benieuwd wanneer het gaat regenen. Ja. Gaat popcornen. En we hebben nog iets leuks te vertellen. Wat hebben we te vertellen? We gaan op RTL 6. Nee, op SBS 6 komen we weer. Ja. We mogen nog niet zeggen voor wat en met wat. Ja. Maar we zijn maandag bij ons thuis zijn er de opnames. Dus dat is natuurlijk wel echt super spannend. Net zoals Camp to Go. Net als met Camp to Go. Dus dat is wel weer leuk, hè? Dus ja. Nu een ander programma. Dus ik ben benieuwd. SBS 6, ja. Dus houd het even in de gaten. Ik laat het natuurlijk nog wel weten op social media en natuurlijk op YouTube. Wanneer dat is en voor welk programma dat is. Maar ja, superleuk. Dus we gaan nu even naar de zaak. In ieder geval gaan eerst even Max halen, uitlaten. En dan gaan we naar de zaak, want ik moet even mijn nagels doen. Ja. Want ja, die komen een klein beetje in beeld. Dus ik had zoiets van, ja, het moet natuurlijk wel netjes zijn. Ja. Ja. En mijn nagels ook. En jouw nagels ook, ja. Maar goed, dat gezegd te hebben. Hoe vond je het? Leuk. Dat was wel weer heel erg leuk, hè? Ja. En die stormbaan, die vond jij het allerleukste? Ja, daar... Ben ik 60 keer vanaf geweest. Nou, ik denk wel meer. Maar dat was wel heel erg leuk, hè? En die vrije val, vond je dat niet eng? Nee? Ja, maar je moest gewoon even je gil eruit halen. Want... even gillen en dan was het voorbij. Want het was hoog. Ja. En ik spring met mijn ogen dicht. Oh, okay, want, ja. Als ik gil, dan doe ik zo. En dan ga ik... gillen en dan zie ik niks in mijn nee, dus dat scheelt dan weer. Hé, hey, en het water zagen we niet zitten, hè? Het was echt wel heel erg koud, het water. Ja, ik wou niet, want het water was koud. En het enige wat nieuw is, dat zijn banden en... Een, nou, ik vond het wel stoer, want die banden en die glijbaan, dat was wel nieuw. Want daarvoor had je eigenlijk alleen die waar je overheen kon glijden, zeg maar, met buikglijden. En nog een glijbaan. Waar is het ook een glijbaan? En een zwembad. Oh ja, toen was er een glijbaan in de zwembad ook, ja. Ja. Dus die andere vlog van de vorige keer, die laat ik even aan het einde van deze vlog zien. Dan kun je daarop klikken en dan kun je misschien die ook nog even een keertje bekijken. Ja. Toch? Dus we nemen jullie nog heel eventjes mee met de nagels. Zeker. En mijn nagels. Zo, Maxie ook mee, gezellig. En dus mee op alles bij haar. De iPad, de, wat is het, Game Boy, Nintendo Switch en de telefoon. Nou, Max, helemaal gezellig. Ja. Je hebt je eigen hoekje hier zo naast mij. Kijk, en daar, Max. Ja? Ik zou jullie even laten zien. Ik moet even mijn spullen meenemen. Kijk, Max en ik hebben allebei een favoriete kussen, hè? Maar dat zijn dezelfde. Alleen, ik vind het niet zo fijn als Max een geur aan mijn kussen. Dus hij heeft dat kussen en ik deze. Ja, nou, helemaal gezellig. Nou, wel gezellig. Normaal zit ik altijd alleen, maar nu heb ik Max en Jasmee bij kijk, me. Kijk, daar hebben we ook nog een heel stuk. Ja, je hebt een helemaal gezellig gemaakt en we hebben lekker hier zo lekker warm chocomel staan. Nou, helemaal leuk.
Jee! Jij bent alvast aan het oefenen? Ja, later. En Max op zijn troon, hè? Ja. Zo mevrouw, nu jouw nagels. Deze kleur. Die kleur, een beetje hetzelfde als die van mij. Ja. Dan doe ik even mijn handschoentjes aan, want ik heb net mijn nagels gedaan. Kijk hoe leuk! Even. Roze metallic handschoenen hebben we tegenwoordig. Oh, en dus mee wil die andere ook. En gouden hebben we ook. Nou ja, goudgeel. Leuk hè. Dus nou, dan twee verschillende kleuren handschoenen. Moet je maar even je nagels veilen. Moet dat? Ja, een klein beetje denk ik. Zo, nou, even drogen. Onze nagels zijn weer ready. Ja. Hè, dan kunnen we weer goede tv-opnames maken. Ja. Vond je het weer leuk om met ons mee te gaan? Doe dan een... dikke duim omhoog. Vergeet niet te abonneren. Klik op het belletje. Zien jullie andere keer weer in een nieuwe vlog. Doei! Doei.